Nou, ik sta op de kerstmarkt omdat ik voor FKK Animal Rescue probeer geld op te halen voor het goede doel natuurlijk. En Animal Rescue staat voor het opvangen van verwaarloosde en zieke honden. Die proberen we dan natuurlijk beter te maken. En als het lukt gaan ze weer terug naar huis. En mocht het niet lukken, om wat voor reden dan ook, dan zoeken we daar een mooi adoptiegezin voor. En nou ja, zij hebben geen subsidie, dus zij werken keihard. Dat zijn Peter en Patrice, kersenmakers. Zij werken keihard om die honden te verzorgen. Ze hebben op dit moment 55 honden en zo rond de 12, 13 katten. En die moeten natuurlijk heel veel eten hebben. Dus ja, wat ik leuk vind is om te proberen voor hun geld op te halen. En het fijne is, ik heb met Stichting Dierenlot gesproken en zij verdubbelen alles. Dus we proberen heel veel geld op te halen om voor hun iets moois te kunnen kopen. En wat dingen die ze nodig hebben. Bijvoorbeeld nu hebben ze een hoge drukspuit nodig om de kennels schoon te maken. En nou ja, daar gaan we nu proberen om loodjes te verkopen, leuke spullen te verkopen. En niet te vergeten, ik pak hem er even bij, een husky te adopteren, een husky op Bonaire. Dus hij eet niet en hij drinkt niet, maar hij is wel heel erg lief. Dus dat proberen we. Het is nog maar net begonnen, maar hoe gaat het zover? Het gaat hartstikke goed. We hebben gisteren ook op de markt gestaan bij de Kaya Grandi. En vandaag ook weer. En we merken gewoon dat mensen echt heel erg mee willen helpen om geld in te zamelen. Dus het gaat ontzettend goed. Ik heb nog niks gezegd hoeveel we hebben opgehaald. Dus Peter weet nog niks. Dus vanavond, aan het eind van de avond, hoop ik dat we hem een beetje kunnen blij maken met een goed bedrag. En daar hoop ik echt op.